De oorlog begon 10 mei 1940. We hoorden vliegtuigen en we zagen allemaal parachutisten uit de vliegtuigen springen. Dat waren de moffen. I'm fascinated by food, not necessarily about the taste of the food, but more about what it does to people or how I can use food as a tool for people to communicate, for example, or how I can use food as a tool for people to have memories about themselves. Ik ging dan met mijn vriendin naar de Zwarte Markt. Het was ook in de Jordaan, ik weet het ook niet meer zo precies. Nou, zij had altijd geld, want de ouders zaten allemaal in de zwarte handel. Dan kon je een plakkaat kopen, 11 gulden, een plakkaat. Dan deelden we, dan kreeg ik ook een stukje. Ik had geen centen. Smell and taste immediately enter your brain in the center of your emotional being. So they don't have to go through the whole processing of the language part in your brain. Marcel Proust was a writer, and he has been describing tasting a madeleine, which is a French little cake that he was dipping in tea and eating, and he was describing the memory that he suddenly got of his childhood. De peertjes en de suikerbieten. Ja. Toen zeiden we tegen mijn moeder, maak je peertjes? Nou ja, dat was dan die suikerbieten. Ja, mijn moeder was een vrouw, daar kon je de moord mee plegen. Die sprak wel natuurlijk wel, maar je hoorde nooit wat. Want bleek dat ze ook nog in verzet wat heeft gezeten. Mensen naar onderduikadressen, daar hebben wij ook nooit wat van geweten. As a designer, you like to create a kind of environment or a kind of setting to have people have a certain experience. And the Proust effect is really hard to grasp because you never really know what would trigger someone's memory. You never really know what has happened in this person's life, and you don't really know what kind of food or what kind of smell would be this trigger. Samen emotie vielen in de paardenkak. Samen emotie zaten in een doosje. Doosje brak. Samen emotie vielen in de paardenkak. Samen emotie zaten in een doosje. Doosje brak. Samen emotie vielen in de paardenkak. Speelden op straat altijd. En toen waren we met de springtouw met vriendinnetjes. Toen kwam die vrouw, en dat zal wel een Joodse vrouw geweest zijn. En die werd kwaad en die zei, je oude moer. Toen vertelde mijn moeder dat mijn vader ook Joods was. Want dat heb ik toch ook nooit geweten. Er werd helemaal niet over gesproken. Dat was toch niet nodig voor de oorlog? When you use food to kind of grasp these stories, they become more tangible and they become more alive. So I think food is a great tool to make really living memories. Mijn moeder was chefin op een atelier. En die had een baas en die had een notitieboekje met namen. Die moffen, die zochten die man. En die hebben dat notitieboekje gevonden. En dan zijn ze al die adressen afgegaan. Nou, toen kwamen ze bij ons ook. We hadden net een Joods meisje hadden we in huis. En toen kwamen ze binnen. En toen gingen ze overal in de kasten kijken en vinden koekjes. Toen zeiden ze, nou, jullie leven er goed van. Ja, zei mijn zuster, mijn moeder is jarig. Nou, had hij gezegd, dan hebben jullie een hele mooie herinnering. Zei die kerel. Toen is mijn vader meegenomen en dat meisje, dat is meteen al doorgestuurd. Waar naartoe? Nou, naar Auschwitz.
Ik heb mijn vader daarna nooit meer gezien. When it comes to the experiences I make is to touch people. Eventually, maybe sometimes they're touched because they're very happy, and sometimes they're touched because they feel emotional, and sometimes they just understand a little bit more about the bigger picture of the world because they have been experiencing my work, and that is what I aim for.